Welkom bij de Weekend Nieuws Show. Maar deze keer, hoe wil Dongeradeel een duurzame gemeente worden? Wat is nou eigenlijk crisistoneel? En waarom is een tweetalig Pjutterboortersplak zo wichtig voor Holwert? Nice en Eftergroen uit Noord-Friesland. Dit is de Weekend Nieuws Show op RTV NOF. Dongeradeel wil er alles aan doen om zo duurzaam mogelijk te wezen. Daarom hebben ze een zogenaamde duurzaamheidsnotitie insteld. Wethouder Albert van der Ploeg zit bij me en die vertelt mij precies wat een duurzaamheidsnotitie is. Goeiedag van der Ploeg. Wat is nou een duurzaamheidsnotitie? Ja, de duurzaamheidsnotitie is zelfs een moeilijk woord, maar we zijn eerst begonnen om uit te zoeken van, waar ben wij eigenlijk de energie gewoon kwijt als gemeente. En dan zegt dat het vooral wijn is en ook mobiliteit. En dan is juist van, ja, waar kunnen we wat aan doen? En dan schrijft dat op en dan zegt van, die projecten die zelf eraan hangen. Dus dat is in wezen wat het is. Dus eigenlijk zijn van, waar verliest de energie en waar kun je dan wat aan doen? Waar leidt de oorsprong van deze notitie? Die leidt al jaren, dat weer de vorige riet hem. We praten dan over de periode tot 2010, die weer er eigenlijk al mee aan de gang geweest. En daar hebben we gezegd van, we maken het nou even wat scherper. En we hebben zien al wat doelen eraan hechten kennen. En dat we echt projecten daaraan vastzetten kennen. Ja, want dit is ook onderdeel van die zogenaamde millenniumdoelen, die in het IN 1999 opgesteld binnen. Ja, millenniumdoelstellingen. Er zitten wel meer bij, doelstellingen die heel moeilijk binnen, die ik in het boetenland lezen. Maar die zaken die je zelf van kennen, die moet ik doen. De huidige duurzaamheidsnotitie die is opgesteld in 2012 en die duurt tot 2015. Wat zijn daar de belangrijkste punten in? Nou, de belangrijkste punten zijn voor om te zien van wat kiest als gemeente doen. Als je naar gemeentewerk, ik heb auto's draaien, bijvoorbeeld op biogas. Ik heb zelf ook elektrisch rijden, nou dat hebben we die. En wij als college nog ook een elektrische auto. En we zijn ontzien of ik bijvoorbeeld een zinnigrijden maatje kennen. Nou dat is een project wat langer wordt. En we hebben voor de Aalsma begonnen binnen en dat hebben we echt maar heel Noord-Oost-Friesland dingen. Dat is zonnepanelen op publieke gebouwen. En dat kun je voor de Aalsma pakken. Wil ik even waarom komen op die zinnigrijden? Want ik kan me vaststellen dat een hele prutte mensen die dit zeggen net weten wat een zinnigrijden is. Ja, een zinnigrijden is eigenlijk zonnepanelen in hier op een veld. Okay. En nou, dat is op zich dat ik wel eens wat omstreden. Want ja, je hebt misschien gas en skiën en kei erin. Dan als je zegt van een grijde met zonnepaneel. En zet je aan die zonnepanelen liever op gebouwen. Maar er zit ik een heel veel dingen bij. En vaak als het een heel soort was, dan kun je beter een grijde pakken dan een heel soort verschillende daken. Want dan mag ik al je verschillende aansluitingen hebben. Daar zijn al die regels voor. Dus dan kan het beter wezen om een grijde vol te lezen. Dit is dus bijvoorbeeld al een hele prutte in Duitsland. Wat binnen cijfers wat dat oplevert? De cijfers dat het oplevert, het is, je mag zo zeggen van eigenlijk, en dat is misschien een heel uitleesverhaal, maar eigenlijk is elektriciteit uit gas het goedkoopste. Okay. Nou, en dan komt de elektriciteit uit windmolen en dan komt die uit zonnepaneel. Maar daar wordt hier gewoon wel subsidie bij doen. En in dit geval hebben wij, dat nemen ze dan een business case, hebben de terugrekening laten, terug een bedrijf. Equidraad gaat terugrekenen van nou, als dat investeert, kent dan ik uit. Ja. Nou, en het kind correct. Okay. Dus dat levert het op. En het levert vanzelf wel op kernenergie. Dus dat betekent dat het minder gas hoeft te broeken of minder steenkool hoeft te verbanen om elektriciteit op te wekken. Dus dat levert het in ieder geval op. Ja, want dat gas, dat trekt het al vrij vlot op. He? Dat viert de meesten wel eens, dat die fossiele brandstoffen toch wel vrij vlot oprijdt. Ja, en hier het 24, het is heel iets moeilijker om erbij te komen. Dan mag je ook de technieken toepassen, zoals fracking. Dat is eigenlijk de steen onder in de grond en dat gesteen te brekken. Ik mag chemicaliën en mooi water. Dus het is heel iets moeilijker om erbij te komen. Ja. Zijn de tweede bron om eigenlijk energie op te wekken is windmolen. Windmolen zijn heel erg omstreden, hè? Klopt het. Dat is op het heden de provincie die met een ogeer. En ze juster ze de gemeentes vragen wat je van vinden. En we moeten tot of in november moeten we reageren op het provinciale voorstel. Of het eigenlijk mag ik zeggen van het voorstel van Friesland voor de Wien. Want de provincie die moet zien wat ze er met waar willen. Maar dat is heel omstreden, klopt het. Ja, want als we even zeggen naar de gemeente Dongeradeel, dan hebben we bijvoorbeeld het stukje van Dokkum naar Bedaat. Daar zijn er meerlijk 4 windmolen gepland, terug Friesland voor de Wien. Klopt, dat is het project in Dongeradeel. En er is ook nog een project in Dongeradeel en er is die een zo'n plant. Nou, eerst wie in het size, maar nou zo'n tussen Dokkum en Metselawier.
Dus rondom dag omheen een sticker zingen. Ja, en er is een prutter logischerwijze kritiek op van de bewoners. Ja. Hoe gaat de gemeente daarmee om? Want je maakt nou eens een advies aan de provincie. Ja, nou wij hebben wij een mededeling die in de riet van dat wij advies vregen worden. Nou, het coalitieakkoord in Dongeradeel zei van geen meegewinnen, maar de zandje die er nou binnen, ja eigenlijk staan er nou 16, maar de zandje ben vergund, die mag 10% hoger en modern maken worden. Maar als dat juist hoeveel megawatt zoals het opwekken kiest, dan kiest maar die in zo'n cluster. Kist nou, als je dat zou berekenen, kun je wel haast 3-4 keer volle opwekken. Oké. Ja. Hoe zal de toekomst eruit zien van jij als gemeente als het om duurzaamheid gaat? Ik denk dat we nog verder zien moeten naar de bebouwde omjouwing. De hele grote huizen die binnen waren lek, zeg ik maar. Want je moet zelf wat ventileren. Maar ik denk dat daar een heel grote verschil is om mensen de huizen beter isoleren te laten. Misschien een orenverwarmingssystemen. Want je kan eigenlijk mooi zo'n je maar 100 tot 200 kub gas wil tak kennen. En ik zeg, joh, ik een mooi stukje, volgens mij wie het op Omroep Friesland, dat ze ergens een huis helemaal inpakt hier, helemaal isoleren, een schil eromheen. En ja, dan hoest we helemaal geen energie te verliezen. Dus ik denk dat we daar nou een helper de dwang kennen. En ik zei wel eens een keer, we hebben wel een helper die in mijn auto's. Nou, dat is van het Riekuit gebeurd. Wij hebben meetingen, we hebben dus een APK-keuring. Eigenlijk zou ik mijn huizen omgaan moeten. Ja. Want dat wij energie verstoken voor de mosken en de protters, ja, dat is eigenlijk net goed, omdat we zo'n krapte eigenlijk al op kortere termijn. Dus het zouden alle huizen ompakt worden moeten en dan zouden je ze keuren moeten. Maar de vraag is altijd, waar zal dat betalen? Nou, in elk geval is de gemeente Dongeradeel goed bezig. Tot slot even heel kort, dit gebeurt, zei ik in Anno-verband? Sowieso hebben wij een duurzaamheidsproject in Anno verbonden. En daar hebben we die daken, die publieke daken, op, dan zeggen we maar even de gymnastieklokaal en de gemeentehuizen. Nou, daar zitten zenderpanelen op. Er komen zenderpanelen op, dat hebben we in Anno verbonden. We zijn met bedrijven dwaande in Noordoost-Friesland. Dat nemen we dan ook het koplopersproject en de meeste energiebesparing per bedrijf. Nou, dat pakken we ook op met de gemeentes, de 6 gemeentes in Noordoost-Friesland. En ze willen volle meer dingen. Duurzame mobiliteit pakken we op. Dus daar rent heel wat. Wil je al meer weten over dit duurzaamheidsgebeuren of over de duurzaamheidsnotitie, dan ried ik je aan om even op de website te zien van de gemeente Dongeradeel, www.dongeradeel.nl, en zie je dan boven even om duurzaamheidsnotitie. Albert van der Ploeg, heel erg bedankt. Graag gedaan. Deze week presenteert Stichting Regio Marketing Toerisme zijn plan voor het verbeteren van het toerisme in Noord-Friesland. Wij maken er een reportage van. Het plan van aanpak houdt eigenlijk in wat wij gaan doen de aankomende tijd. Het plan van aanpak bestaat uit 3 delen. Uit kennisoverdracht, het gastheerschap en marketing. En dat hebben wij vanavond gepresenteerd. Daar is heel veel met ondernemers gepraat, hoe zou je het willen hebben, hoe zou je het willen doen. En daar is ook uitgekomen van, wij zouden graag af en toe wel meer gehoord willen worden. En daarom hebben we ook gezegd van, ja, wij kunnen het niet alleen. Wij zijn maar een bestuur, we hebben ook een eigen onderneming thuis, alle bestuursleden. Wij kunnen het niet alleen, we hebben jullie hulp gewoon nodig. Willen wij op Noordoost-Friesland een heel groot succes maken. Een van de veelgehoorde kritieken die ik hoor is dat mensen zeggen van, haha, weer een plan, dit gaat weer mislukken. Ja, dat klopt. En dat is ook zo. En die geluiden zullen best nog wel gaan horen aankomende tijd. Maar wij zeggen van, we moeten wat met dit gebied. Het is een hartstikke schitterend mooi gebied. Er zijn heel veel mensen die heel enthousiast zijn. Die zeggen van, yes, we gaan ervoor. En met die mensen gaan we verder. En als mensen nog zeggen van, ja, ik weet het niet. Ook prima, maar wij gaan verder. Wij willen beginnen, wij geloven er wel in. Ja, ik kreeg de presentatie van het plan van aanpak van het RMT. Wat was jouw eerste reactie? Ze bezieken waar we door was. En ze zal ik wel maar omdat ze de VVW eerst van kaart halen. Maar ik wil er niks van dat dit ik wat wordt. Want er ben je nou andere bedrijven die het wil doen. En dit is ik al even nou geldwaaigerij. Ik zie er helemaal niks in. We moeten net heel de tijd behoefswijzen. We moeten verder zijn. Want dat we verder met de toeristen bij komen, hier moet heen en weten wij wel hoe dat moet. En in dit plan zeggen ze zich heel dit weer op naar de ondernemer moet hetzelfde doen. Nou, dat doen wij zelf wel, maar dan hoeven wij net een RMT voor die het weglaten voor geld kost. Nou, shirt RMT alweer naar Merk Friesland. Nou, hou dan de vlaggen van Friesland eens een keer wat hoger. Wij kwamen hier van de jongens binnen met een lampje, maar net met de Friese vlaggen. Daar moeten we aan denken, want dat kent de buitenlandse toerist. Die weet hoe de Friese vlaggen eruit ziet. En net
hoe de ringlampje hier zit, als douane, als weet ik wat voor flauwekul. Maar denk maar aan mijn Friese vlaggen, want die is verrekte belangrijk. Want als je nou een gasthuis in Petersburg of in New York bij, ze weten allebei net wat douane is, maar ze weten wel wat de Friese vlag is. Noord-Friesland is een nieuwe toneelvereniging, Rieker. Ze nemen zichzelf Crisistoneel. Bij mij zitten Amarins de Vries, zij is een van de spelers, en regisseuse Tineke Broers. Ja, Tineke, waarom is Crisistoneel zo bijzonder? Oh, dat is wel even een heel verhaal. Het is zo bijzonder omdat we crisis zien. Oké. Dat zien. Wij hebben een crisis na de oorvallen. Die crisis die ontstier benamelijk bij een aantal spelers die het al 50 vaststellingen of samen met elkaar spelen hier. En verschrikkelijk graag nog eens wat met elkaar doen, maar dan iets oors. En we hebben geen geld. Nee. Dus op twee manieren weer crisis. En ja, zij is het ontstien. Ja. Dan laten we dan eens bij het begin beginnen. Ik kan me vaststellen dat de meesten hier in Noord-Friesland net al weten wat de oorval weer. De oorval weer in Ieperlofspel, wat vorig jaar in de Blokhuispoorten in Ljouwert opvierd is. Ja. En toch spelers rondom uit Friesland wij. Ja. En ja, dat weer een hele bijzondere vaststelling die hij regisseren mocht. En Amarins spelen erin. En alle spelers die nu in het crisistoneel zitten, hebben er echt in mee spelen. Ja, Amarins, je bent actrice, dus laten we dat dan zo mooi nemen. Hoe bist je bij toneel verzeild trekken? Nou, eigenlijk toch een vriendin van Tineke. Dat wie de mem van een vriendin van mij. En die zei op een gegeven moment van, oh, wat heeft zo'n leuk hier een 40 kapsel. Want ik wie op een feestje. Ja. Dan kiezen we auditie doen voor de Simmer van 44. En dat speelde toen in Burgermuur in het Ieperlofspel. Ja. Nou, een grapje werd dus serieus. En dat was mijn eerste Ieperlofspel bij Tineke. En dat is nou 4 violin ongeveer. Dus dat ben ik erbij kwam. En ja, steeds meer en andere dingen doen. En nou, toen weer de oorval. En dat wie geen vraag, maar dat wie eigenlijk een soort van ik mat auditie doen en ik wil mij doen. Ja. Dus, ja, en zegt Tineke dat talent voor het rekst? Ja. Ja, daar ken ik net omheen. Amarins had een talent om te spelen op alle mogelijke manieren. Ze had ook een uitstraling op toneel waar ik van denk, wauw, hier kunnen we gaan, net iets. Maar, nou, dank je. Ja. Dus absoluut. Ja, want om even naar Jet iets waarom te gaan, waar leidt de basis van Tineke? Oh, die leidt in het Ieperloftheater van Burgum. Daar wie mijn heid voorzitter. En als liedvamke ging ik al naar het eerste grote Ieperlofspel van Burgum. Destijds met Hilly Harms en Joop Wittermans en Renze Westra, alle bekende namen. Ja. En mijn heid speelde daar ook in. En zo, nou ja, eigenlijk een paplepel effect is maar. En uiteindelijk regisseur worden dus? Ja, ik ga 24 jaar spelen bij allerhande toneelverenigingen, ook in die plotspelen. En toen in 1999 ben ik begonnen met regisseren. Ja. Nou ja, en dan is dat dus nou crisistoneel. Hoe wil je hem zelf omschrijven, Amarins? Oh, hele goede vraag. Ja, echt een crisisclub. Nee. Het is echt een verzameling eigenlijk van spelers die heel vaak, of in elk geval vaker maken spelen hebben. En die gewoon heel goed maken of vinden kennen. En ik maak ook spelen kennen. En dat wonen we dan net kwijt. En de basis van ons leidt gewoon dat wij samen heel goed kennen en samen heel graag spelen willen. Ja. En dat is hoe de ploeg, de binnenkant van de ploeg omschreven is, denk ik. Ja. Maar we staan wel hier en ik voor oren. Hè? Ja. Het is ontstaan uit de oorvalwij, maar toch meewerking van alle mogelijke bedrijven en met name het Senstheater die dus de kans houdt om daar te spelen en te repeteren. Binnen wij ik wel van doel om eigenlijk zo gauw mogelijk naar deze uitvoeringswerk wat op te zetten. Want dat willen we graag. Ja. Want je bent dus nu met een uitvoering bezig. Wat is dat voor uitvoering? Het is een Engelse klucht. Praatjes heet die. En die is kreund door Neil Simon en is oorzet door Gerbe Dijkstra. Heel kwart is het verhaal. We binnen op het 10-jarig huwelijksfeest van Mira en Charlie Brock, local burgemeester van New York. Maar als de gasten komen, dan ben de gastheer en de gastvrouw er net. En iedereen vindt er wat van en waarom dat dan zo is enzovoort. Dus praatjes rondom. Ja. En wat vooral spelen ze erin Amarins? Ik ben een van de gasten. Ja. Een van een beetje zweverige gasten, maak ik het maar zeggen. Ja, net al een eigen karakter. Ja.
Een heel eigen karakter, wat trouwens elke nieuw wel heeft van de spelers. Iedereen heeft zijn eigen typische dingetjes en echte karakters binnen het alweer. En ik mij een heel leuk zweverig type spelen. Ja, door straat Dus helemaal is, van de fiets echt ja, heel leuk. Het is echt Ja, dat merk ik. fantastisch. Ja, net alleen nog de rol, maar gewoon het hele team bij elkaar. Ja. Dat maakt het ook ontzettend leuk. Dus, Ja, maar het mooie ervan is dat iedereen eigenlijk aan deze hele productie, aan het crisistoneel, dus meewerken had pro deo. Alle artistiekelingen, alle spelers, iedereen doet dat is pro wel heel deo bijzonder, mee. ja. Dat is echt heel bijzonder, maar dat willen we juist dik om het van de grond te krijgen in Dokkum. In Dokkum, zei ze Jim. Zullen daar de eerste voorstellingen en plak vinden? Ja, ongeveer 3 weken. Dan zult haast even, denk ik. Spannend. Spannend. 1, 7 en 8 november om 7:15 jongens in het Senstheater in Dokkum. Ben je er klaar voor haast, denkst? Straks nog net, maar er moet nog wel even wat gebeuren, maar dat is altijd zo. Dat is een paar weken voor de vaststelling is altijd zo van, oh jongens, redden we het wel? En dan staan we op een première en dan hebben we zoiets van, jongens, daar hebben we zwaar genoeg maken. Dus, ik wens je hem heel veel succes. Ik hoop dat het een hele pruttige mensen komt te zien. En willen jou graag meer weten hoe de crisistoneel? Ze hebben een website en dan is het adres www.crisistoneel.nl. Toneel.nl. En dan Toaniel. Dat is echt op het gay-Fries. www.crisistoneel.nl. Dankjewel Amarins en dankjewel Tineke Broers. En ik wens je hem heel veel succes. Nee, toi. Hè? Ja, dankjewel. dankjewel. Deze weer op een school van speciaal onderwijs, de Wingert in Damwoord, een cultuurdij. Wij wien erbij. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. We hebben een cultuurdij bij de Wingert. Die is tot stand gekomen omdat bij het afscheid van mij als wethouder, maar ik van het afscheid van Ronald Dijksterhuis als wethouder, wij hoeven net een cadeau, maar we willen wel graag iets anders doen. Ik ben altijd heel wat verbonden geweest met de Wingert, maar de bouw van de Wingert, maar de meesten van de Wingert. En toen leek het mij heel erg mooi te in samenwerking met de Wingert hier een cultuurdij te hebben. Jente zei het je nog nooit eerder hoor? Nee, ze hebben dit nog nooit eerder gehad en ik merk dat iedereen geweldig enthousiast is, want hier is wat gebeurt je. Van jochen tot 2 is dit, ben we hier aan de gang en het is gewoon schitterend. Ik ga met de fiets naar de Wingert. Ik ga met de fiets naar de Wingert. Ruik niet aan mij, want ik ben een stinker. Ruik niet aan mij, want ik ben een stinker. In Belmodie en de staat een school. Het is een heel gezellig en we hebben veel nodig. Het is een heel gezellig en we hebben veel. Ja, in het verleden ik wil cultuurmomenten horen, maar dan zeker dat goed. Dat zijn momenten, dat zijn gedeelte van de dag. En dan gaan we naar bijvoorbeeld naar Harmonie of naar Lawaai met voorstelling. En nu krijgen we het ook gewoon om voor de hele school een dag te organiseren. En dat is natuurlijk geweldig, want dan kun je het groots uitpakken. We gaan heel bewust rekening houden met Ben die het net al te volle mij meidje kennen, die het op een wat lager niveau iets mij meidje kennen. En ik ben die of leerlingen mag ik zeggen, die het op goed niveau mij draaien kennen. En dus proberen we dit programma om aan te sluiten. Dat hebben we proberen. Vanmiddag ben we bezig geweest met het oefenen voor de slotact. Een groep had bezig geweest met het instuderen van een rap. De bingo bezig geweest met keyboard. En de rest had bezig geweest eigenlijk met drums. En dan of op amers of op kliko's. Ja, we kunnen wel stellen dat het een heel groot succes is, Joert, hè? Ja, dit is echt boven verwachting. Je moet altijd maar afwachten, je organiseert het en dan blijft het altijd afwachten. Waar wie dan ook nog, want eigenlijk hier activiteiten boeten gebeuren moeten, maar dat koe helaas om het waar net. Maar als we dan weer omzien op deze dag, tenminste ik weer weer omzien, dan denk ik van, nou het is binnen heel goed gaan. Die gewoon een fantastische dag. Ons laatste onderwerp gaat op pjutterboartersplakken. En dan met name het pjutterboartersplak U's eerste begin in Holvert. Zij binnen het eerste tweetalige pjutterboartersplak van Noord-Friesland worden. Bij mij zit juf Ietje van der Wal. Ja, Ietje, welkom. Dank u wel. Waarom is het zo wichtig dat je in pjutterboartersplak een tweetalig boartersplak worden is? Ja, de mijntaal is hier Friesk. Dus waarom zo'n het Friesk dan ik net op een pjutterboartersplakken broeken? Wij jongen prut in Friesk, wij lezen voor in het Friesk en we weten nou, ze staan gewoon hoe belangrijk dat is voor de band dat ze in het Friesk oorsprutsen worden. Ze vielen er veilig bij, ze vielen er vertrouwd bij. Dus het tweetalige houdt vooral in dat de hoofdnoot van de aandacht richting het Fries gaat? Ja, richting het Fries. We zijn 80% Friesk en 20% ben we Nederlands. Vertel eerst eens wat over dat pjutterboartersplak. Ja, uw eerste begin. Uw eerste begin, ja. We zitten in Holvert en op het moment hebben we iets van 18 pjutterboartersplakken. Wij zijn ook een VVE-locatie, dat betekent vroeg
en voorschoolse educatie. En dus we hadden mogelijkheden om bij een 4 dagen buis komen te letten. Daardoor krijgen ze herhaling, extra ondersteuning en ze willen wat beter in de gaten houden. En dan gaat het om bij mij taalontwikkelingsachterstand. Maar ook om sociaal-emotioneel achter staan. Maar ook dat Fries speelt daar een belangrijke rol in natuurlijk, vooral in die taalontwikkeling. Ja. Hoeveel benen hebben we hem op je putten? Op het moment hebben we 18 ben. 18 putten, ja. Hoe zit een gemiddelde moanne bij zo'n watersplak Ruud? Daar ben ik eigenlijk van nieuwsgierig. Nou, we hebben vijf dagritme. De ben komen erin, maar de ouders dan gaan ze eerst, als ze dat willen, even met de ouders een puzzeltje doen, even rustig binnenkomen, even welkom heten. En dat alle benen binnen, dan gaan we lekker aan de slag. Ja. En dan is het eerst even een lekker vrij boertje. En wij begeleiden de banden constant in. Ze bezwaren dat alle banden even ergens met douane binnen. Dan maken ze zelf uitziekje. En vervolgens is er een moment dat we even wat jongen. Of wat voorlezen. Of we door even iets pultje. Ja. Dan mag je nou oprommen. Dan is het fruitmoment. Heel belangrijk altijd voor de band. Tasjes uitdelen. Ik ben mijn namen erbij. En dat ze heel bewust worden van hun eigen taalgebruik. En dan is het of gezamenlijk even een knutselmaatje, of we gaan lekker even naar boeten, dat het praten mooi waren. Maar ik had het snijdt of vriest een beetje boeten en dat is het waard ook. Ja, het is ongelooflijk voor de basis van een band, zo'n watersplak. Ja. Ze leren de juist de eerste liedste denkjes dit hun taalleider naar de basis kwalen. Ja. En nu ben je dus dan tweetalig Pjutte watersplak. Waarom heb je meer verkozen? Nou, ik raap het heel lang raap ik het al. Ik zei gewoon, ik ben hoe fijn dat ze dat vonden, dat de Frieske Veskes. En ik zei dat we Frieske Veskes zongen, dat we Fries met ze praten en Fries verleiden. En ik zei dat ouders daar heel iets meer moeite mee kregen. En ik dacht ik van, als we daar nog eens wat bewuster mee omgaan, kunnen we daar dan die knop net voor omdraaien, dat het Friesk echt een voornaam plak krijgt op je plak. Nou, dat heb ik omgekaart. Toen ben we op een gegeven moment bij wij stichting worden, Stichting Peuterspel Zandongerelen, heb ik het echt weer omgekaart. En nu ben we dus vier dat er al meerdere peuterbladplakken in het traject zitten. En we worden begeleid door het SVBO, Stichting Frieske Bladplakken. En die komen regelmatig bij ons om te zien hoe wij dat doen. Hoe wij omgaan met dat Friesk op een peuterbladplak. Want ik ben eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig dan naar hoeveel bands sprutsen er nou eigenlijk gewoon Nederlands? Bij mij op een groep maar één. Maar één? Oké, want er wordt zijn dat er toch steeds meer Nederlandstalig opvoed worden. Of misschien wel net Nederlandstalig, maar het zijn ouders Nederlands praten. Maar dat is hier met vader. Dat is in Holwert net zo. Nee. Holwert is dus echt grotendeels Friestalig. Holwert is echt een Fries dorp, ja. Hoe zit het met de orenplakken in Dongeradeel? Nou, er binnen in Dokkum is het wel bekend dat er heel iets meer Nederlandstalig bij binnen. Logisch natuurlijk. En er zijn natuurlijk een aantal banden die vanuit het Orenland, waar komen nog met asielbeleid en zo weer. En er zullen misschien ook wel meer komen. En zelfs voor die band is het heel wichtig om een stukje Fries mee te krijgen. Zodat ze als ze op het dik binnen en er wordt nachher op een worstmaai boertje, dat de band weten wat er bedoeld wordt. Maar het lijkt mij wel heel moeilijk als je bijvoorbeeld een gezin uit Syrië krijgt om dat Fries te leren. Ja, hoe maar vaak zeg je Nederlands. Nou. Nee, dus, en wat jij dus het meeste dan om hun heen, dat is toch het Fries. Ja. Dus dat ze sociaal jongen hun een beetje rijden kunnen op het dik, dat is voor een beetje volle wichtiger dan dat ze een goeiemorgen zeggen kunnen. 80% Fries wordt er dan sprutsen. Hoe ziet dat er in praktijk uit? Hoe vul je hem dat in? Nou ja, we gaan nu natuurlijk beginnen wij op een peuterbordplak ook een beetje te werken met methodes, zodat ze dat op een basis kwam kennen. En we gaan methode Tomke Zonglazer hier misschien wel bekend. Daar pakken wij activiteiten uit, voorlezen activiteiten, interactief voorlezen, heel belangrijk. En net alleen het boekje hier met lezen, maar zien letten, ervaren letten, vele letten. En dat doen we ook met de methode van Raai de Kraai. En dat is dan het Nederlands. Ja, die praat Nederlands. Oké, dus dan moet de band echt consequent Nederlands in praten? Nou, dat weten de band. Ja, de band weten dat. Ik doe dat vaak met gebruik van hoorpop, maar ik Tomke pak. Dan beantwoorden ze hem in het Fries. Pak ik Raai de Kraai, beginnen ze heel tijd vaker al in het Nederlands weer waarom te praten. Ja, dus en dan is het dus heel makkelijk is. Als ik ze allebei gaan, ik doe hier van de beiden achter de rij, dan weten ze het dan. Dan switchen ze samen roer. En dat is dus het mooie van die tweetaligers. Wij kennen dat heel goed. En later is het echt hartstikke belangrijk voor het leren van de andere taal. Die basis wordt bij ons dus nou al heel duidelijk lijn. Ja, want dat is wetenschappelijk bewezen. Hè? Dat ben die meertalig opvoedt binnen volle makkelijke andere taal spreken. Ja, en zelfs gaat het zo ver dat er al een onderzoek is naar mensen die het dementeren. Dat mensen meer taal leert haar, dat die minder snel dementeren dan dat mensen in een taal leert haar. Wist je al het leidt? Het is een geheugendingetje, denk ik. Ja, onthouden. Ja, en die zwets heel tijd maatje. Dan gaat heel tijd maar in je laatje hiepen en dan het oor gaat weer dicht en dan komt het oorlaatje weer hiepen.
Nou zeiden ze dat er heel weinig net Friestalige bandbeam op school binnen. Wat wie de reactie van de ouders? Ja, die vinden het prachtig. Ja, die vinden het prachtig. Die ben ik heel wies, maar is dat hun band nou op een tweetalige Pieter Boetjesplak zitten. Ja. En we gaan in Hoofd natuurlijk ook een squallen die is tweetalige basissquallen. Ja. Dus dat sluit natuurlijk prachtig om. Ja, want dan denk ik inderdaad, tweetalig. Wordt er dan net onttocht om toch ook hier en daar heel stiekem een beetje Engels kind te horen? Ja, dat doe ik wel eens. Dat wel? Stiekem. Ja. En op wat voor manier gebeurt dat dan? Nou, alleen nog als het een jedje-huis dat we jongen van de bij we jongen Fries jedje-feestje, Nederlands jedje-feestje, hebben we de Happy Birthday, de vrolijke achterom. En ze jongen er alle drie vloeiend mee. Ja. Grut feest van tot slot van de weekend? We gaan grut feest houden, ja. We hartstikke leuk. Pietje de Graaf, wethouder van Dongen gaat bij ons West om het certificaat uit te rekenen. En lovende woorden hebben we het pruttenwaardering voor onze zin, want het is net, je doet het net samen, want het is dan verloop van 3 jaar waar je in nationaal met elkaar werken. Ja, dan gaan wij het iets sneller doen, omdat wij heel enthousiaste leerders zijn. Ik had er gerne met Nienke Skoors, daar heb ik het op zet. Ik dat voor kwart leerders erin halen, dus we zijn hartstikke wie mooi. Ja. Nou, hoe zie je hem de toekomst tot slot? Nou ja, we willen natuurlijk zo nou en dan wel even nice doen dat we alles nog wel zoals ze het graag hebben. Okay. De blauw op ons leiden dat we het op een goede manier doen. Nou, ik wens je hem daar heel veel succes bij. Dank u wel. En heel erg bedankt, Ikje van Wal. Graag gedaan. Ontzag via de Weekend Nieuwsshow. Nog een hele goede dag te wensen. En na je weekend, dan ben we er weer. Dit is de Weekend Nieuwsshow.